Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert weg vanuit het café met één gast hier onder de tafel. Hij is binnen in Friesland, maar intussen verhuizen naar Veenendaal. Docent Nederlands, maar intussen ex-schrijver van een aantal boeken. Wonderlijk nog, geen de meest over Hitler, maar de reden dat ik hem uitnodigen ga, is een boek dat hij geschreven had over, ja, ik zou zeggen, een Frieske bluesheld, maar misschien is het wel een landelijke bluesheld. Shaky Sam, Simon Vlietstra. Heel kwart over Simon Vlietstra. Hij was 30 jaar. Hij had een geweldige mooie bluescarrière, maar ook een omstreden leven in dat opzicht. En daar gaat het boek ik vooral over. Die als titel meekregen had Too Busy to Be Blue. Sjoerd, Ja. welkom, mooi dat je er bent. Dankjewel. Ja. Ja, hartstikke leuk. Een heel verhaal. Eerst maar even over de titel van die boek, want dat wordt een beetje het kapstok, Sjoerd. Ja. Too Busy to Be Blue. Hoe best toen die titel kan? Ja, dat is sowieso een nummer van Shaky Sam. Hè? Geschreven door Jan Dijkstra. Dus dat vond ik wel mooi. Jan Dijkstra. Ja, helaas, tijdens de interviews over dit boek en over Shaky Sam en zo, heb ik nog Jan Dijkstra aan de lijn gehad. En die zei van, nou, ik ben erg ziek. Het gaat niet goed. En die stierf toen. En tijdens, ik heb hem ook niet meer kunnen interviewen. Hij zei, probeer het nog een keer, maar dat gaat waarschijnlijk niet lukken. En dat nummer, dat is voor mij persoonlijk ook een van de nummers waarmee ik in aanraking kwam toen ik Shaky Sam ontdekte. Dus, en dan zit dat dubbele er nog in. Hè? Hij was altijd aan het werk. Hij was aan het werk met de blues. Hij was aan het werk bij zijn vader in een bedrijf. En dan had hij geen tijd voor dat blauwe gevoel. Zoals dat, je hebt zo'n Nederlands liedje daar ook over. Hè? Geen tijd voor de blues. Hij was bezig. En zolang hij dat maar deed, heb ik dan het idee, dan ging het wel. Als je maar met zijn gitaar bezig was en de blues speelde. Maar ja, er zat een hele wereld aan gevoelsleven en aan ellende zat daarachter. Dus vandaar dat ik het wel een mooie toepasselijke titel vond. Wat weer vanuit de aanleiding om hem wat te schreeuwen? Ik bedoel... Ja, nou, het heeft me altijd lastig. Het was gezeten. Dat begint eigenlijk bij je komt bij Wobbe in de platenzaak in Leeuwarden. Wobbe van Zijen? Wobbe van Zijen, ja. Bij de Put heette dat toen nog. En die laat je zo'n LP zien. En dan denk je van, nou, dat zal wel, nemen we mee. Dus, maar daar staat dat was Dedicated to the Blues. Dat was een postume album. En daar achterop, daar staat ook de verhalen, of in de binnenhoes of zo, daar staan van die verhalen van, oh, dit is niet goed afgelopen met die man. En een Friese bluesheld, prachtige muziek met de band, maar vooral ook die solo-opnames vond ik fantastisch van dat album. En wat is er aan de hand geweest? En dat is eigenlijk maar zo'n stukje. En je leest ook overal dezelfde verhaaltjes. Hij is even in Laren geweest en dan is hij derde, vierde, eerste, alle variaties. Ja, dat is een soort blueswedstrijd wie dat, hè? Ja, er was een wedstrijdje en heeft hij volgens mij de derde prijs gewonnen. En goed, maar dat varieert dan wel. Ja, want toen ziet eerst nog uit een soort landelijke krant, of een lokale krant, excuus. Ja. Volgens mij de Harkema of Droegeham, maar is in de woorden. En die schreeuwen dat hij won hier of zo wat heen. Ja, hij heeft ook gewonnen. Ja, voor alles. Alle variaties komen voor. Het is als Beat Fisking. Die vis wordt steeds grutter. Ja. En dan wil ik wel weten hoe dat zit. En is dat nou het enige verhaal wat er is, of is er nog meer? En dan zat ik ook nog dat kwam ik later achter. Ik had eerst de muziek ontdekt. Toen zat ik op de HAVO bij de zoon van David Gardeur, de pianist van de band. En kijk, dat was een ingang. Toen dacht ik, als ik die nou eens bel, eens even vragen of er wat verhalen in zitten. Ja, en die wist nog van alles. Dus toen dacht ik van hij had nog wat namen, wat telefoonnummers. Nou ja, en dan begint het, hè. Wie doe best crew, dus vaker natuurlijk. Ja. Al researched waar maar meestal belly maar voor je me verhaal vertelt. Wie dreig om het verhaal van Shaky Sam Bob en Wetter te krijgen? Al hoe iedereen wil praten. Soms zit er taboe op. Dat mensen ik wil het er net al hebben. Zo. In de muziek heel vaak trouwens. Ja, en dat had ik ook verwacht. Ja. Want het lag allemaal moeilijk en dat snapte ik ook wel. En dat hoorde ik eigenlijk bij David al. Van dat het, je moet maar hopen dat. Maar er zijn maar een paar waar ik geen contact mee heb gekregen. En gewoon omdat die de telefoon niet opnamen. Maar ik kwam op een gegeven moment in contact met Jack Bottleneck. En die kende dan Jan Vlietstra. En
Jan Vlietstra, die zat en daar hadden we afgesproken. Ik zou even bij Jack langs, want die wist nog wel wat verhalen. En toen kwam ik daar binnen, toen zat Jan Vlietstra daar. Nou, helemaal top. En die, Dus de broer van, hè? de broer van Simon Vlietstra, Shaky Sam. Ja. En dat was een prachtig gesprek. En hij was heel open. En toen hebben we nog een paar gesprekken gehad. Ben ik nog een keer bij hem geweest. Heeft hij me nog dingen laten zien en zo. In het huisje van Shaky Sam zijn we toen geweest. En, dus dat was wel... Wat is daar nog voor oer dan? Ja, dat was zijn eerste huisje vlak buiten Franeker. Nou, dat waren 2 kleine boerenhuisjes, weet je wel, voor de helpers op het land. En daar hebben ze 1 huis van gemaakt. Dus dat is eigenlijk een prima huis. Maar de bedstee was nog intact, weet je wel. Die was er nog. Eigenlijk net als met QB, hè. Die QB-boerderij, daar had je ook zo'n bedstee. En die is er ook nog steeds. Alleen, nou ja, hier was dus alleen die bedstee er nog. En dat andere huisje, dat is eigenlijk helemaal verbouwd. Dat laatste huisje waarin het einde van Shaky Sam, van Simon Vlietstra plaatsvond, dat is eigenlijk... Dat huisje is er nog, maar de schuur waar het gebeurde, die is er niet meer. Bewoog alleen, want uiteindelijk had hij... zichzelf te kwad dienen, zoals we dan op zijn mooie Fries. Ja, is een mooie uitdrukking in het Fries. Ja. En maar 30 hier ben. We beginnen straks weer weinig op praten. Ik heb het boek de skreun hast en was al hier op die paard zien kan best. Even nog die, want ik zei al, de wenners in Veenendaal. Ja. Verhuizen uit Friesland wij. Wie is claim met Friesland of net? Of voegst de leefde in Veenendaal? Het is vaak de leefde of het werk, hè? Nou ja, de eerste gok is meteen raak. Ja. Nou ja, zij wonen niet in Veenendaal. Haar ouders wonen in Veenendaal. En dan moest je in die tijd ook nog een beetje zoeken naar een woonplek waar je mocht wonen. Dat kon niet overal. Dan moest je, Maar had toch waarom mevrouw naar Friesland te halen? Ja, maar zij had een baan en ik was nog met mijn studie bezig. Dus, en dat was ook wel moeilijk hoor, want je komt in Friesland. En Friesland is wat dat betreft een prachtige provincie met mensen die eigenzinnig. En het is allemaal een cliché, maar er zit ook wel weer wat in. En dan kom je in Veenendaal en dan, je kent het cliché daar. Heel veel kerkgenootschappen en de een is nog strenger dan de ander. Nou, ik moest wel wennen hoor. Ik kon geen patatje halen op zondag. Maar, en ook, als de buurman de tuin schoffelt, dan moet jij ook. En tenminste, men doet het. Nee, in Friesland, als een buurman de tuin niet bijhoudt, dan moet hij dat lekker zelf weten. Dat was ik gewend, die sfeer. En dan ik had wel heimwee. Maar nu niet meer, ik woon prima daar. Toch best een heenbleun. Ja. Dat is meer praktisch dan... het is niet de mooiste plaats van Nederland. Het wordt wel beter nu. Maar ja, goed, je zit overal dichtbij. Je stapt in de auto en je rijdt naar het Bimhuis in Amsterdam binnen een uur en je hebt een prachtig concert. Ja. Weet je, dat scheelt. Christelijke Lyceum, Sist? Ja. Jouw les? Ja. Wat had de pubers van die Noors of net? Ja, ik heb op het moment veel 4 en 5 HAVO. Oké. Prachtig volk. Ja, ik zou het leuk volk hebben. Ja, ik ben ook als netonderwijzer vreselijk bevooroordeeld in die leeftijdsgroep. Maar nee, is dat leuk? Ja, ik vind het prachtig. Scheelt het dan echt dorst die groep haast? Of net? Nee, dat maakt niet zoveel uit. Ik vind alles leuk. Alleen, weet je, dat ligt zo in je sectie. Je collega's die zeggen, ik vind VWO leuk. Nou, prima jongen, ik doe HAVO. En ik vind dat prachtig volk. Ja. En ik ben vorig jaar met ze op reis geweest naar Berlijn. En dan heb je zo'n fantastische groep bij je. En een lol maken we daar. Dat is schitterend. En je leert ze dan ook goed kennen. Dus dat is heel fijn. Ja. Praten er straks verder over. Ik ga eerst even een noemer draaien. Natuurlijk zetten we uiteindelijk bij Shaky Sam. Nou, zullen we dan maar even Too Busy to Be Blue draaien. Well, I live in a country, working town. You know how it goes, I'm just messing around. I have to do my job, I have to drive my car, I have to cook. Van de LP Shaky Sam Blues Band. Nu had je in zo'n jawel, LP is ik hem er even bij. Nou, leuk om dat u te spreken. Shaky Sam, Simon Vlietstra natuurlijk, Jan de Jong, David Gardeur en Leo Roodhoff. Het is wel aardig trouwens, Sjoerd de Boer. We zijn de gast in deze 1 op 1 van Noorderwien als schreeuwer van het boek Oer Shaky Sam, de biografie. Dat hij in eerste instantie net is heel blij wie met deze opnames. Nee, het staat ook in het boek. Ja. Dan zitten ze samen te luisteren met de band. En dan is hij van vooral en er was één kant was live opgenomen en de andere kant was in de studio.
En dit is een nummer van dat echt in de studio is opgenomen. Daar was hij echt wel een beetje pissig om. Hij vond die sound helemaal niet mooi. En ik begrijp er helemaal niks van. Ik vind het fantastisch klinken. Het klinkt een beetje jaren 70. Het klinkt zelfs een beetje warm. En de groove loopt wel lekker. Ja, hij vond het niks. Het blauwe muzikant, hè? Ja. En die sound en zo. Het is, ik weet niet wat hij vond dat live gevoel waarschijnlijk prettiger. Ja. De Vlietstraat is Frensje en Omkrieten. Sjoerd de Boer en familie. Welke hoeken van Friesland komt zo bij? Niet voor mij. Ja. Nou, mijn vader die is geboren in Franeker. Dat is dan toevallig. Daar komt de familie ook verder niet vandaan. Dus echt een hoek van Dokkum. En als je helemaal terug gaat, dan zitten we in Kolm. Dus het armste deel van Friesland volgens mij. Nog steeds, misschien, weet ik niet. En we hebben zelf opgegroeid. In Damwoude in het begin. En puberteit in Dokkum. Ja. Ja. Weer mooie jeugd. Prachtig. Ja, vooral Damwoude. Daar ben je in de basisschool en dan ren je wat door het bos. En dan pistool om mijn nek en dan oorlogje spelen en voetballen en noem maar op. Ja. Dus, eigenlijk heel veilig. En Heerlijk, ja. Warm. Ja, prachtig. Heel veel vriendjes. Mooie school. Ja. Warme herinneringen. Ja, absoluut. Ja. En Dokkum ook wel hoor. Maar dan maak je een overstap naar de middelbare school. En daar heb ik dat was heel, heel prachtig. Een prachtige tijd gehad ook. Alleen, ja, ik fietste altijd. Ik ging altijd op het fietsje terug naar Damwoude. Damwoud moet ik nou zeggen. Hè. Maar daar woonden mijn vrienden van vroeger. Dus die hield ik nog intact. En Komt ze nog vaak? Ja, regelmatig. Ja. Meestal gewoon een dag hoor. Dan rijd ik even naar mijn ouders in Dokkum. En dan rijden we weer terug s'avonds. Ja. Nou, je moet nou tegenwoordig 100 km per uur rijden. En dat duurt wel lang hoor. Ja, het scheelt wel, ja. Dat, 130 en 100 is best wel. Dat scheelt wel, ja. Wat water thuis draait, die de radio aan, waren er platen draait of wie het stil in huis? Nee, heel veel muziek vaak ook. En ik moet eerlijk zeggen dat mijn vader had een paar albums, die vind ik nog steeds de prachtigste albums die ik ken. Heb je de soundtrack van de jeugd of niet? Ja, ik denk, er zitten ook wel dingen tussen die draaiden die te vaak hoor. Daar hou ik niet van. Als ik iets heel mooi vind, dan draai ik het af en toe als cadeautje. Maar hij had dan Abbey Road van de Beatles bijvoorbeeld. Omadon van Mike Oldfield draaide die vaak. Nou, dat soort dingen. En die draai ik nog steeds vaak. Fantastisch, die geef ik mijn kinderen ook weer mee. Is dit een pick-up dus? Ja, pick-up en ook vroeger zo'n oude bak. Weet je, dan had je van die grote bakken. Dan zat die pick-up daar midden in zo'n kast. En die boxen zaten dan aan vast. En dan stond hij op pootjes. Bruin meubel, het zag er niet uit. Maar daar kwam nog best aardig geluid uit. En ik kon er, toen ik hem op een gegeven moment mocht overnemen, had ik hem boven staan op mijn zolder. En dan schalde het over de bolwerken hoor. En dan draaide ik, wat is het, Big Country en zo. Dan kwam die New Wave een beetje in. Hè? Dus dat, ja. En men bij de trap om te roepen, kent ik wat zachter of net? Of jawel. Wat ze hadden, dan liepen ze even naar de meterkast. En dan ging die even uit. En dat gebeurde regelmatig. Nou, iets zegt. Ja. Nou, en er waren ook stukjes die durfde ik niet zo goed heel hard te draaien. Er was Jim Morrison of zo, die had weer zo'n intro. En dan was hij wat blasfemisch in. Ik denk, nou, die draai ik even door. Want dat moeten ze maar niet beneden horen. Nee, die discussie is net zo zin hoor. Dus, nee. Dan mocht ik die muziek misschien niet meer draaien. Ik denk, nee, dat vind ik te mooi. Maar wie is een moeilijke puber of plaatsje draaien voor de rest redelijk braaf? Nee, viel wel mee. Volgens mij, ik hield wel van een beetje leuke dingen doen, weet je wel. We hadden een beetje een rare versie van Sinterklaas op school. En dat ging dan wel even over de schreef. Maar ik werd er niet vaak uitgestuurd of zo. Nee, heel braaf eigenlijk. Ja. En de puberteit, concerten, discotheken of juist net? Ja, nou ja, dat was wel mooi. Want weet je, alleen al het Stratenfestival in Leeuwarden, dan hingen we de hele dag hier in de stad. En dan kon je van alles zien. Er was natuurlijk heel veel amateurachtige dingen, maar er waren ook altijd leuke bluesbands en van alles en nog wat. Dus dat was wel gaaf. Leeuwarden trok toen ook nog wel. Als je het over de blues hebt, John Mayall heb ik hier gezien, B.B. King. Je had altijd het Noordzee Jazz Treffen. En volgens mij komt daar nu weer een variant van. En die is net geweest trouwens voor de vakantie. Voor de meivakantie dacht ik. Dus er was best wel wat te doen. Melvin Taylor heb ik nog gezien. Dat was wel gaaf. Ja. Rory Gallagher is hier ook nog geweest, hè? Oh ja, een van de laatste concerten van hem. Hè. Daar ben ik geweest. En hij staat ergens online. Ik heb hem nog teruggehoord. Het was dramatisch. Ja? Het was aandoenlijk. Hij heeft nog één of 2 concerten gedaan. Toen is hij overleden. Ja, weet je, als je als topgitarist de solo moet laten overnemen door een mondharmonica-speler uit Nederland, omdat je gewoon de weg kwijt bent, dat is niet best.
En hij deed een toegift. Begon hij met een nummer U2. En dan ergens halverwege, zonder dat de band het wist, gooide hij er een paar andere akkoorden in. En dan was het een nieuw nummer. En dat flikte hij 3 of 4 keer. Nou, dat was niet goed. Weer wel een soort held Die zag je eigenlijk doodgaan op het podium. Ja. Dat vond ik pijnlijk, denk ik. Hè? heel pijnlijk, maar ook wel, ik vond het ook wel indrukwekkend op die manier. Dus hij kreeg ook alle applaus en alle eer die weet je, dat was mooi. Maar Een beetje een gevallen held. enorm, ja. Hij heeft zichzelf natuurlijk qua dranken aardig... Verleden naar de kloten. Hè? Ja, Ja. er waren allemaal verhaaltjes over dat de directeur van het theater, die zou hem dan moeten opsluiten, want anders dan had hij weer een fles whisky bij de hand. En dat was hem dan toch gelukt, weet je wel. Ja, ik weet niet wat er van waar is. Het ben altijd weer de verhaal. Maar ja, goed, dat spreekt u misschien als muziekliefhebbers wel weer een heel protoon. Uiteindelijk resulteert dat zelfs in een boek, oer Shaky Sam. Maar de blues in die jeugd weer dus al aardig onwijzig. Ja, absoluut. In dat opzicht komt Ja. dit net samen uit de loft vallen. Nee, en Shaky Sam was voor mij, toen ik de blues ontdekte, was dat eigenlijk al geweest. Hij leefde toen al niet meer. Maar ja, als je van blues houdt, dan kijk je terug. Dan kom je bij Robert Johnson uit, dan kom je bij John Mayall uit, dan kom je bij... En die leefden toen nog allemaal, of tenminste Robert Johnson niet, maar B.B. King en Muddy Waters was dan net overleden. Maar, en dat gold ook voor Shaky Sam. Dus, maar dat maakte niet uit, want ik was altijd op zoek. En niet naar de muziek van nu, of van toen dan, wat toen nu was, maar naar de muziek van toen. Alles wat mooi was en alles wat inspireerde, dat zocht ik dan. En dat begon bij de blues, maar ja, weet je, blijven hangen in de blues, dat heb ik eigenlijk nooit gedaan. Dat is wel een hele tijd helemaal uitgezocht en dan ken je bijna alles. Maar ja, je moet op een gegeven moment ook verder. Je moet ook niet je smaak je beperking laten zijn, zeg maar. Dat is mijn filosofie eigenlijk altijd. De smaak is een soort blokkade. Ik hou alleen maar van heavy metal. Ja, precies. Wagner. Ik hou alleen maar van... Dus te volgen in je eigen smaakbubbel, om het zo maar zo te drukken. En soms heb je iemand nodig om je een duwtje te geven. Een student, een kameraad van mij hier in Leeuwarden, ze woonden we met z'n allen op zijn flat. Die had heel veel sappa. Nou, dat vond ik eerst niet te pruimen. Met die rare fratsen. Ik was hele romantische muziek hield ik van. Van Morrison en Joni Mitchell, weet je wel, met mooie teksten. En dan komt die rare sappa met zijn klerenherrie. Ja, en dat duurde niet lang. Ik denk, oh, dit is toch wel goed hoor. Ja. En dan duwt hij een beetje. Dat is best fijn. Ja, voor alles een moment, om het zo maar zo te drukken. Nou ja. We draaien natuurlijk wel wat van Shaky Sam. En we ontkomen er net om waarom te zien in zijn leven, ook muzikaal. Ik vond dan wel een beetje een curieuze opname van hem met Klaas Vermeulen. Ik denk, we draaien eens even wat oors. The Catfish Blues. Oh, machtig. En dat vind ik persoonlijk een erg mooi nummer. En gelukkig doe ik. Dus dan komt dat heel mooi uit. Je mag in naar Noorderwien. En we gaan de gast die het Sjoerd J. de Boer. Zo staat ook op zijn boek. Schreeuwer van de biografie hoe Shaky Sam. Well, I wish I was a catfish swimming in the whole deep blue sea. I will have all you good-looking women fishing after me, fishing after me, showing up after me. Shaky Sam met Klaas Vermeulen en de Catfish Blues. En de begon voor te straal. Ja, prachtig. Dit vind ik al fantastisch. Dit zijn, vind ik, de beste set opnames van Shaky Sam die er is. Samen met Klaas Vermeulen. De eerste hele kant van Dedicated to the Blues. LP inderdaad nog. Zo mooi. Ja, je moet een artiest altijd beoordelen op het beste werk van hem. Nou, dan moet je dit hebben. Want dit is wel zijn topperiode. Hè? Zo, ja, en dit is ook echt aan het einde van zijn leven ook. Hij heeft de blues ook. En je hoort het ook overal. Ja, prachtig. Doe hier contact met Klaas Vermeulen. Of tenminste, dat zoekt voor het boek. Ja. Dus dat dan krijg mis, hè? Ja, ik zou hem interviewen en dat wilde ik heel graag. Want omdat ik zo hield van deze opnames, hè. En ik had op vrijdag vrijdagochtend had ik een interview gepland en hij was er niet. Het was online, het was corona, dus hij zei van nou doe maar via zo'n meeting. Hè. En ja, ik kon ook geen contact krijgen, dus ik had wel toevallig het nummer van zijn vriendin, want zo had ik hem ook gevonden. En die na een tijdje op die dag stuurde ze een berichtje terug van ja sorry, hij ligt in het ziekenhuis.
En toen kreeg ik een week later weer een berichtje en toen was hij al overleden. En dat was geheel onverwacht. Ik kreeg nog wel een linkje naar de begrafenis. Daar mocht ik naar kijken online. Maar was ook mooi. Maar dit was voor iedereen volgens mij heel erg onverwacht. En ik baal er ontzettend van dat ik hem niet meer gesproken heb. Ja, dat is wel een mooie onvulling op het hele verhaal. Hoe Shaky Sam west. Goed. Ja, ik heb via heb ik nog wat dingen gevonden hoor. Ja. Dat via een vriend van hem, die wist nog wel wat verhalen. Maar dan valt er wel wat weg. En dat is ook de druk die op dit boek zat. Van we moeten het nu doen. Want nu zijn er nog verhalen. En die zijn over 10 jaar zijn ze echt weg. Ja, nou dan kan je de twaalf of de derde hoorn en dan minder betrouwbaar. Ja, en er zijn ook een heleboel mensen die roepen... er zijn nog zoveel verhalen en dan stel je vragen en dan is er niks meer. Dan zijn het diezelfde verhaaltjes weer. Dus ja, dat had ik iets met de mythe te krijgen, denk ik. Ja, natuurlijk. Ja. Goed, straks praten we verder hoe Shaky Sam is, maar zijn hoe die. Maar toen had je hier een stapel boeken op tafellijn. En ook komt er iets raars in dit gesprek. Want we hadden Shaky Sam en de blues en een mooie Frieske muziekheld. Ja. Maar had ik nou mijn blik op die boeken gooien, dan zie ik maar in je naam eigenlijk, op in je naam dan, Shaky Sam, en de rest gaat hoe Hitler. Ja, ik ben zo blij dat ik een keer wat anders kon doen. Ja. Dus dat is 1. Ja, maar er was wel een fascinatie voor de dictator der dictators natuurlijk. Ja. What happened? Nou ja, wat er eigenlijk gebeurde is dat je hoort allerlei verhalen. Wat dat betreft lijkt het wel wat op popartiesten en bluesartiesten. En lui die een bepaald leven meemaken en waarover veel gesproken wordt. Van wat is waar, wat is niet waar. En dan je hoort op feestjes, hoor je wel eens iemand roepen... Ja, nou, Hitler was zelf een Jood, raar figuur, weet je wel. Dus, en dan heeft hij zijn eigen volk. Ik denk, wacht eens even... Wat is dat voor raar verhaal? Klopt dat eigenlijk wel? En daar begon ik over na te denken. Je hebt weer over die snelwegen wordt vaak. Hij deed ook wel goede dingen, weet je wel? Ja, oké, dat mocht ook wel. Ja, hij weer aardig van zijn hoen. Ja, klaar. Daarom, alleen aan het einde wat minder. Maar, ja, nou ja, maar goed. Ja, nee, absoluut. Dat is ook zo en aardig tegen de secretaresses. En Geneva. Maar wat is nou waar en wat is niet waar? En toen dacht ik, nou ga ik daar een studie van maken. Dus ik heb biografie gelezen. Maar dat is de koe Winston Churchill of Rembrandt. Ja, had ook gekund. Maar waarom Hitler? Ja, nou ja, die zwarte kant in de mens, dat vind ik wel boeiend hoor. Misschien omdat ik het zelf niet zo goed kan voorstellen of zo. Of misschien ergens ook wel. Hoe kun je nou doen wat je hebt? Hoe kan die man nou hebben uitgehaald wat hij heeft uitgehaald? Waarom? Wat is dat voor? Dat is trouwens een lastige vraag hoor. Dan heel makkelijk achterkomen wat hij allemaal gedaan heeft en wat hij niet gedaan heeft. Maar hoe krijg je de massa mee? En hoe krijg je het voorkomen dat de hele wereld met elkaar de hersens inslaat? Ja, er worden heel veel boeken over geschreven. Zo. Ja. En mijn eerste boek, dat is deze zeg maar, de Hitlermythes. Daar ben ik toen mee bezig gegaan. En op een gegeven moment kom je in die hoek. Hè, en dan willen ze dat je, kun je daar nog wat over schrijven? Of ik denk van, maar ik ken nog wel wat meer verhalen. En dan heb je die naam, dus dan willen ze dat ook. Dus ik heb nu mooi ook een andere kant die je kan gebruiken. Hier kwamen dus al die dingen die kwamen hierin samen. Die vragen die ik had over Hitler. Was hij een Jood inderdaad? Was hij arm? Hoe zit het met zijn voorgeslacht? Is hij naar Zuid-Amerika gegaan na de oorlog? Ja, we hebben National Geographic nog steeds de documentaires. Daar word ik knettergek van. En toen, bij dit boek mocht ik ook een paar keer bij Omroep Friesland zitten. Dat was prachtig. En dan kon je vertellen over die mythes. En je kwam er eigenlijk al heel snel achter dat het nergens op sloeg. Ik had over die dood in die bunker bijvoorbeeld, had ik mijn studeerkamer vol hangen met allemaal blaadjes van die was daar op dat moment en die was daar en tot dan. Dat is een soort situation room haast, hè? Ja, zoals je bij die politie-series dan ziet. Ja, daar komt het echt op neer. Ja. De hele kamer hing vol en dan op een gegeven moment kom je, wacht eens even, dit klopt en dat klopt niet. En dan kom je komt er uiteindelijk wel uit. En eigenlijk de meeste mythes, die kloppen niet. En alleen het verhaal van die man, dat klopt wel natuurlijk, wat hij allemaal heeft misdaan. En de plekken waar je... Ik ben begonnen met een website. Omdat de locaties waar dingen hadden plaatsgevonden, die waren niet bekend. En die kwam ik tegen in die boeken. Toen dacht ik van, ik moet eerst die locaties weten, want ik wil er ook naartoe. Dan ging ik naar München, dan ging ik naar Berlijn en dan ging ik naar, weet ik veel wat, echt midden in Duitsland, waar niemand ooit kwam. En dan vond ik een bunker terug, of weet ik veel wat. En dan had ik zoveel plekken en die heb ik allemaal online gegooid. Die staat nog steeds online, die website. Af en toe dan ververs ik hem weer even. Ja. En eigenlijk ken je dan zoveel verhalen. En ja, daar ontstond dat eerste boek door. En daar gaat het door, hè.
Dus dat fascineert. De geschiedenis fascineert me sowieso. Tweede Wereldoorlog was een van mijn dingen die ik heel interessant vond. Muziek vond ik heel interessant. Sport vond ik interessant. En eigenlijk al die dingen die ik toen interessant vond, die komen gewoon steeds weer terug. Dus dat is... En alleen je gaat het verdiepen. Ja. Want even oer Hitler, hè? Meestal met de boeken Malaise. Want valt er nou wat door die man te schreeuwen? Nou, ik vond het eerste boek dus sowieso, omdat het nodig was, omdat internet, en dat merkte je later ook, de waarheid is tegenwoordig zo vloeibaar als de pest. Je kunt gewoon zeggen dat een deur groen is, terwijl die paars is. Ja. En dan maar volhouden. Nee hoor, ik heb gelijk. Dat is een beetje een moeilijke kwestie. En dat had je met die mythes ook. Toen speelde die discussie nog niet zo, maar je kwam van alles tegen op internet. En dat was een heel mooie ingang. Dus dan begon ik het hoofdstuk met zo'n rare mythe. En dan ging ik dat uitleggen. Van wat is er nou werkelijk gebeurd? En wat kunnen we terugvinden? Wat kunnen we bewijzen? Wat kunnen we niet bewijzen? Nou, als het niet bewezen is, dan is het niet waar. Ja. Totdat het bewezen is. Dus dat, maar had je er wel eens de reacties op gekregen? Want intussen worden meestal zoals die. Ik bedoel, ik rubriceer die maar even. Ik al werd toch een orengroep bekritiseerd van ja, maar was toeschreeuwen, is ik maar weer een mening. Hè? Ja, maar uiteindelijk komt er nooit meer uit. Nee, maar dat gebeurt dus. En dan had ze dat mij maken in dit geval? Ja. Ik heb het boek uit en dan is een van de reacties is meteen iemand die gelooft in de vlucht naar Zuid-Amerika en zo. Dus en daar kun je ze ook niet van afbrengen. Nee. Dus ik ga dan wel eens met mijn collega's, die geven dan geschiedenis en dan zitten we dan te praten en die zeggen, joh, daar moet je niet aan beginnen. Nee. Ga het gesprek niet eens aan. Maar ik wel zo dat er een soort moedeloos de meesten ben hartstikke net meer te uitzoeken in dus haast. Hè? Ik raakte er een beetje. Ja, dat was een van de. Ik vond het prachtig dat het boeken was en het is toen ook goed verkocht en dat vond ik fijn ook voor dat idee. Maar ja, de mensen die zich niet laten overtuigen, die laten zich niet overtuigen. Kijk, ik ben bij een laatste getuige die in de bunker was geweest in Berlijn. Rogers Mies heette die man en die vertelde gewoon, ja, ik zat daar, ik moest de telefoon opnemen. Een hogere functie had hij niet. Hij was de laatst levende. En ik zag dat ze die lijken in doeken, van die grondtapijten hadden ze daar. En dan gingen Eva Braun en Adolf Hitler gingen naar boven. Hij heeft het gewoon gezien. Ja, dat is mijn directe getuige. Even los van de inhoud, wat dus verschrikkelijk wat er gebeurd is. Wat gaat er dan terug die heen? Ik vreeg het even, dat is een beetje een flauwe vraag. Ja, dat je daar bent. Nou, nee, dat was toen bij die man praat. Ja, die, jong. Bij een van de key moments van de wereldgeschiedenis best is. Ja, bizar. Want voor mij gaan dan de rillingen door die leren net. Ja, dat was ook eigenlijk. Ja, nou ja, zeker. Ja, want het was ook een raar verhaal. Ik ben met school, ging ik toevallig naar Berlijn en vlak voordat ik ging, met een klas dus, met een bus vol leerlingen, en vlak voordat ik ging kreeg ik een mailtje van een mevrouw over mijn website. Ja, ik ken wel iemand die. En toen wist ik direct dat Rogers Mies het was. Dus ik denk, ik moet naar die kerel toe. Dus ik stuur haar een mail. Maar alle auteurs die over Hitler schreeuwen, wil met zijn man praten. Denk ik. Wie is dan zijn man nog wel te benaderen? Ja, wonderlijk. Ja. Dat was dus puur toeval dat ik daar kwam. Dus ik zat al in de auto. Ik denk, potverdorie, dit is fantastisch. Dat ik daar kan komen. Nou, je zit wel in een rare wereld, hoor. Want die mevrouw die reed mij dan voor dat huis. En dat huis dat had dan nummer 133. En zei ze, een mooi nummer, hè? Keek ze naar dat nummer. Van, ja, mooi nummer, waar heb je het over? Ja, januari 1933. kwam Hitler aan de macht. Ja. Jij bent mijn vriendin voor dit moment, want ik wil die man spreken. Ja. En die man die was alleraardigst, hoor. Die maakte ook wel grapjes, hoor. Die zag mij aankomen wandelen. Ik liep het pad op en dan stond hij in de deuropening. En toen zei hij van hey, lijpstandaarden. Lijpstandaarden was het Kooienkorps van Adolf Hitler. Maar dat waren mannen die op zijn minst toen lang iets van 1,87 moesten zijn. Nou ja, ik ben 2,4 meter. Ja, dat is dus, best een aardige kop grutter, hè? Ik was een kop groter dan hij ook. Maar hij was van de lijpstandaarden. Maar ik moest daar zo om lachen. Dat vond ik wel humor. Is dat een man die nog steeds in die nazi-bubbel hing? Ja, hij is inmiddels overleden, hoor. Maar ja en nee. Want hij laat wel zien van, ik krijg heel veel reacties van mensen uit Israël die mijn verhaal heel interessant vinden en reageerden op zijn boek. Tegelijkertijd heeft hij een postzegel, een kunstwerk van de Rijkskanselarij. Dat gebouw bestaat niet meer, maar het hoofdkantoor van Hitler in Berlijn heeft hij daar hangen. En hij heeft het met journalisten altijd over die tijd. Hij komt uit het socialistisch nest, dus nou ja,
alles behalve Hitlerachtig. Ja. En zijn dochter had ook geen contact meer met hem. Dus die vond dat roeren in die geschiedenis, dat vond ze te ver gaan. Dus daar zit wel, hij ging wel een grens over, maar ik heb hem niet betrapt op vervelende praatjes. Die mevrouw overigens wel, hoor. Nee, maar bij een heel product van die oude generatie, daar zit sowieso die dubbelhit nog in, hè? Ja. Een prachtig documentaire over Arthur Brandt, een kunstdetective die dan de hinders Ja, skitterend. Ja. van Hitler, zo wordt het neemt, Ja. grom vindt. Ja. En dan in een wereldlonen komt dat er al nog gehoorde kunstwerk uit die Tweede Wereldoorlog. Ja. Die het nazi-regime verheerlijkten. Ja. Ja, dat oorlog nog in Duitse tuin stiert, bij wijze van spreken. Ja. Toch bizar, hè? Ja, bizar. Ja. Maar die twee werelden bestaan nog steeds. Dus blijkbaar, ja, dat is nou aan het uitsteren natuurlijk. letterlijk. Ja, maar let maar eens op. Hè. Ik ben met een vriend ook bezig op het gebied van kunst. Ja. Daar komen we binnenkort ook even met iets interessants. Dat wordt een leuk filmpje. We keren weer om naar de muziek. Misschien er staan wel eens een biografie geschreven. Ik had toen Tom Waits. Wij staan even uitlezen waarom we dit nummer draaien, Matte. Al ben ik daar altijd voor, maar ik ben een Tom Waits liefhebber. Maar Sjoerd de Boer is Sjoerd Buus de gast. En hij zei, draai deze maar even. Fumbling with the Blues. Right and left me, fumbling with the blues. And it's hard to win when you always lose. Because the night spots spend your spirit, beat your head against the wall. Two dead ends and you still got to choose. You know the bartenders. Tom Waits en Fumbling with the Blues. Vregen de gast vaak om een paar platen met te nemen. Nou, dit weer er een van. Sjoerd de Boer, schreeuwer van het boek. De biografie van Shaky Sam. Too Busy to be Blue. Waarom dit nummer eigenlijk? Ja, Ja, nee, ik vind het Tom prachtig. Waits, sowieso. Ja. Daar gaat geen discussie over. Nee. Dat is een van de grote van de popmuziek en altijd creatief. Ja, de combinatie van tekst en muziek. Dit is toevallig ook nog een bluesnummer. Gewoon een lekker bluesnummer. Ja, hij roept, het gaat ook bij Tom Waits in die beginperiode veel over drank en zo. Hè. Dus al de bartenders all know my name. Ja, dan is het wel triest aan het worden. Dan zit je te veel in de kroeg. Daar gaat iets mis. En dan zingt hij op een gegeven moment two dead ends and you still got to choose. Dus je hebt twee doodlopende straten en daar moet je tussen kiezen. Zo'n muzikant zit in de ellende. En dat beschrijft hij prachtig. Zijn taalgebruik is altijd mooi creatief met beelden erin, vreemde vergelijkingen, verhaaltjes. Als docent Nederlands ben je daar natuurlijk gek op. Ook al is het Engels ongeëvenaard, hoor. Bob Dylan staat daar ergens ver onder. Wat mij betreft, qua vermogen te communiceren. En die muziek is altijd verrassend. En want hij heeft ook een tweede periode. Veel ruigere muziek, veel ruige schilderingen, een hardere stem, een groffere stem. Vind ik ook prachtig. Want ja, je kunt niet altijd mooie pianomuziek blijven maken. Je moet ook gewoon een keer dan gaat hij wat anders doen. Ja, hartstikke goed. Ja. Als ik met je praat, je komt een hele fatsoenlijke, goed opgeleide, keurige meneer binnen. En dat bedoel ik echt net verkeerd. Maar de schreeuwt door Hitler, over de blues, Tom Waits, rock and roll, drank, et cetera. En toch denk ik dat ik wil net de simpele psycholoog hing hier, maar iedere soort grens, dan denk ik, het vooral theorie wijzen bij hoe schreeuw. Of best ik was nieuwsgierig geweest om over die grens te stappen zelf, al is het maar een week. Dus inderdaad, de whisky uit de erenhaast, dus drank, drugs. Of is het keurig hoe de schutting heen is zien? Nou, Hoe maakt dat zien? Nou ja, wat mij altijd bevreemd heeft, dat is dat als je... Want het fascineert die blik. Ja, als je alles uit het leven wil halen, hè, dan moet je maar eens naar de popmuziek. Ook de onnozele popmuziek in Nederland. Hè. André Hazes heeft er zo'n liedje over. Dan gaat het altijd over suipen en drugs. En over vrouwen. Maar alles uit het leven halen, wat is dat dan? Dat vind ik een interessante vraag. Als puber had ik dat ook. En dan hield ik van Jim Morrison. Nou, die haalde alles uit het leven zogenaamd. Ja, die dacht ook echt dat levensleed. Die dacht ook, did you have a good life when you died? Enough to base a movie on. Dus je moet dus op zijn minst een film over jou laten die moet gemaakt kunnen worden. En dan heb je een goed leven gehad. En dat vraag ik mij af, inmiddels. Van, is dat dan zo? Gaat het dan om drank, drugs en weet ik veel wat? Of zijn er andere dingen? Maar nooit nieuwsgierig geweest?
Ja, op die manier. Maar dat was altijd nog, dat was meer in mijn hoofd. Maar daar had je dus genoeg gewoon. Want ik bedoel, word ik geen enkele Ja, maar kant op schreeuwen, maar je, je had genoeg gewoon het schreeuwen en het lezen. ja, ik hou wel van een pot bier, daar gaat het niet om. Maar Ja, nee, maar zelfs echt daarin- tot het gaatje. Nee, en, maar daar heb ik hem. Nee, dat en met de Noors tot weet ik veel, in de kook of zo. En, nee, geen behoefte aan. Maar dat, ja, ik vind het ook niet logisch. nee. Maar wat moet ik met die rotzooi? Nee. Ja. Maar het idee dat je alles uit het leven haalt. Volgens mij haal ik van alles uit mijn leven. Want ik kom op plekken. Ik ga liever dingen doen, onderzoeken. Hoe zit dat? Hoe werkt dat? Waar is Hitler geweest? En dat mag ook een heel fatsoenlijk mens zijn, hoor. Iedereen met een enorm talent, dat fascineert me ook. Dus als iemand een ongelooflijk goede muzikant is en ik snap zijn muziek niet, dan is het mijn probleem. Want hij is subliem, genie, weet ik veel wat. En ik snap hem niet. Dus ja, dan moet je het met me uitleggen. Of ik moet zijn cd's fake draaien. Of ik moet naar zijn live. En meestal gebeurt het dan. Je denkt, oh, wacht even. Dit bedoel je. En daarom ben je zo goed. En dan heb ik me aangepast. En ja, dat vind ik interessant. Dus het kan ook heel positief zijn. Maar het heeft ook vaak dat zwarte randje. Muzikanten hebben natuurlijk ook altijd dat duistere. En ik denk dat ik het vooral eng vond. Ja, precies. En Hitler is ook eng. Ik weet als jochie nog dat ik dan had je nog de dienstplicht. En ik wist niet dat ik meer dan 2 meter zou worden. Dus ik hoefde helemaal niet. Maar en dan dacht ik al van, dan ik las heel veel oorlogsboekjes. En ik was er gewoon bang voor. Toen zei ik, mama, ik hoef toch niet in dienst, want dan moet ik schieten en dan schieten ze me misschien wel dood. Dat weet ik nog, dat ik dat nog weet. Dat is misschien wel een soort sleutelmoment. Ben je toch een beetje de psychologie? Nee, maar dit game dus de verhaal fantastisch vindt, maar ja, fantastisch triest ook, hè? ja. Nou, het had iets dubbels. Ja, en dan gebeurt er dus wel wat. Ik snap het ook wel, maar dat liever in de vorm van een verhaal. En daar heb ik ook wel ruimte voor. Maar nee, daar ga ik zelf niet mee zwaar over de grens of zo. Nee, een kind krijgen of een mooie berg wil klimmen. Je kunt het ook heel positief je leven vullen, hè? Het hoeft niet allemaal drank, drugs en... Big Bad is, ik wilde absoluut naar om praten. Maar ook, een prachtig werkleven hier bij de Omroep. Dat is toch fantastisch? Ja. Nee, maar het grappige is dat Ian had genoeg van het verhaal. En doe je eerst op research. Dat vind ik prachtig. Ja. Dat resulteert dan in heel mooie boeken. Maar je had ook horen mensen die zeggen, ja, maar ik wil dat ik van pruwen. En dat had dus net. En dat hindert niks. Dus we zien dat ik net van de verdediging. Zo bedoel ik het net. Nee. Maar daar heb ik wel even een schermrij van Ja, een goede vraag. Maar zo ervaar ik dat ook helemaal niet. Nee, dus er had genoeg gewoon oorzien verhalen eigenlijk in dat opzicht. Ja, ik wil wel weten hoe dat zit. En waarom kies je eigenlijk... wat zegt T. Lau daarover? De hel is op een steenworp van de hemel. En de hemel op een steenworp van jezelf. Ja. Dat is een beetje zo'n verslavingsdingetje, hè? Want het voelt een beetje als de hemel, maar die hel ligt vlakbij. Dus, en dat ligt allemaal bij jezelf. Het is prachtig. Ja. Maar die heeft waarschijnlijk ook al wat een en ander. Weet ik niet trouwens. Ik beschuldig hem nu ergens van wat ik niet had. Nee, maar niet vrij van de zonde. Maar dat kijk was het zondagviest. Hè? Dat is daarom. Nee, dat is een ander verhaal. Ja, dat is kunnen we ook doen. Hebben we nog een uur nodig. We beginnen eerst over muziek praten. Want er kwam het om mij op YouTube. Het ook qua trouwens bij EST. Ja. Esbjörn Svensson Trio. Ja. Ik dacht, mijn hemel, wat is dit nou dan? Wat is het? Ja, dit is ook weer zoiets. Je hebt jazz. En op een gegeven moment wordt Amerikaanse jazz een beetje saai. Want dan gaat het, weet je, de jazz is ook muziek dat start tegelijk en het eindigt tegelijk en tussendoor is chaos. Dung, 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 dung. Ja, dat klinkt nog wel redelijk. Ja, okay. Kan ook nog veel idioten. Ja. Maar dat je helemaal niet meer weet waar het... En het mooie van Scandinavische jazz is dat die gebruiken vaak fantastische thema's. En dan komt er een improvisatie of een raar geluid of een weet ik veel wat allemaal. En dan komen ze weer terug op dat thema en dan zweef je als het ware weg. En dan haal je ze er weer even uit. Dus die spelen heel erg met schoonheid en een rare krakende geluid. Het lijkt wel een beetje op Tom Waits in zijn 2 periodes, maar dan schuiven ze in één keer in elkaar, weet je wel. Ja, Scandinavië, wat dat betreft, laat ABBA maar liggen, maar ga direct de jazz in. Of er is ook hele mooie popmuziek gemaakt. Thomas Diepdaal bijvoorbeeld, fantastische singer-songwriter. Was laatst nog in Tivoli met het symfonie, hoe heet het bekende orkest. Toen nou, ik kan niet op een naam komen. Ja, het lijkt puntje op mijn tong. Ik weet het, zeer
Komen we nog waarom. Ja. Maar even waarom, het noemen dat we nou draaien beginnen. From Gagarin's point of view. Mooie Ja. titel ik trouwens. Ja. Dat gaat door Yuri Gagarin, neem ik aan. De man in je space. hoort het direct. Je hoort het en je hoort direct. Dit gaat over een reisje naar de... Hij kijkt naar beneden en dan je voelt het zweven. Metropolis. Metropolis. From Gagarin's point of view. Hoe betekent zijn titel? Prachtig, vind ik zelf. Esbjörn Svensson Trio. Scandinavische jazz. De smaak van Sjoerd J. de Boer. In verband met het boek Shaky Sam. De biografie daarvan had ik me goed uitnoemen. Tiet had wel te kwart om alles te bespreken. We keren weer om even bij Shaky Sam. We draaien eigenlijk nog een wat van een van zijn noemers vertolkt door Jack Bottleneck. Toch wel een beetje Leuk. de muzikale broer haast, zoals ze willen, van hem. Ja, en echt ook wel opgegroeid met die muziek van Shaky Sam. Ja. Wat voor gevoel is die bij Simon Vlitstra, om zijn persoonlijke naam, maar eens te broeken, oerbleef? Wat voor mens wie het? Wat is Hingenbleun? Ja, Mensen maar het boek maar lezen om alle ups en downs en de albums en de muzikanten te lezen. Daar hebben we nog te weinig tijd van. Maar wat voor type wie het? Wat is die? Nou ja, dat klinkt gek. Het eerste wat ik dacht is moeilijk. En, Jij weet het moeilijk meest? Dat denk ik, ja. En wat ik daarvan hoor, alleen moeilijk is een negatieve term. En ik bedoel het eigenlijk niet eens per se negatief. Want moeilijk is ook fascinerend. Je krijgt niet alles te weten. Er zit iets achter, heb je steeds het idee of zo. Van, hoe werkt dat dan? En heel veel muzici hebben dat misschien wel. Dat ze niet over bepaalde dingen praten. Hij schijnt over zijn jeugd in dit jongenstehuis. Daar schijnt hij weinig over gesproken te hebben. Niet met zijn moeder, niet thuis, niet met zijn bandleden. Hij is er met eentje wel eens naartoe geweest. En men weet heel weinig te vertellen daarover. Dus dat maakt zijn leven moeilijk. Ja. Waarom hadden ze dat ooit niet trouwens? Waarom moest hij daarheen? Ja, het schijnt dat het huwelijk tussen vader en moeder was lastig. Moeder en ze werden uit de ouderlijke macht ontzet. Dat ging mis. En er was ook persoonlijk vlak, was met moeder van alles aan de hand. En dat was een hele lastige periode. En toen hebben ze die jongens uit huis geplaatst. En vader heeft in ieder geval Jan Vlitstra weggebracht. Dat weten we zeker. En Jan weet niet hoe dat gegaan is met Simon zelf. Dus dat is eigenlijk een onduidelijkheid in het boek ook. Maar bij mij ook. Ja. Maar is dat dan weer waarom? Short, last, dan denk ik al, het is een ontzettend onrustig begin van je leven eigenlijk al. Hè? Ja. En ik vond ook het verhaal van dat is dan weer symbolisch, hè, van zijn opa dan, die hier vlak buiten Leeuwarden op een mijnenveld terechtkomt. Hoe verzest het? Er zit van alles in die familie die onrust misschien ook wel aanwakkeren. Ook van beide kanten hoor. Dat is niet alleen de Vlietstra's. Nee, want ik dacht nog in het verlengde ervan. Dan komt hier een leuke dametje in. Ja. Maar de ouders van die dames, je hoort eigenlijk helemaal net zitten dat Simon de verkering maar had. Ja. Dus dat famke werd ophellen. Ja, met een auto met zo'n treeplankje. Ja, waar hij op steen gaat. Ja, dan springt hij erop, wil je er niet los. En hij riet hij pestreert mij en dan tekst, dit is het einde. Maar uiteindelijk krijgt hij daar een bam mee. Ja, maar dat loopt ook niet. En dat vindt ik net goed. Nee, en dat is ook niet. Froni, hè? Wie Froni, ja, dat is ook niet goed afgelopen. En zij is ik net oud worden. Nee, dat was ook een dramatische levensloop. En ja, ook gewoon onprettig. Ja. Dronk te veel, dat soort. Nee, maar ik dacht van bewijsspreken van Paken tot hij en mem. Simons je leven zelf. Het is en al je onrust. Ja. Constant. Ja.
Dus de basis ontbreekt al. En ik denk dat het ook is. Ja, ik weet je letteren leven. Was, dat vertelt Jan dan wel eens. Dan stond hij was hij de ramen aan het lappen. Was hij even zijn broer aan het helpen. Want die had mensen nodig. En dan deed hij dat. En dan kwam hij op een gegeven moment komt hij om de hoek. En dan ziet hij hem staan huilen. Ja. En dan vraagt hij, wat is er dan met je? Wat is er dan met je? Maar dan kan hij dat niet vertellen. En dan brengt hij hem maar naar huis. En dan, want hij moet eigenlijk op die plek blijven. Ze hebben een hele grote klus. En dan brengt hij hem, ga maar in de tuin zitten werken. Want ik kan even niks voor je doen. Want ik moet weer terug. Nou, dan gaat hij terug. En dan hebben ze wel veel gesprekken, zegt hij. Maar ik kwam er nooit achter wat er nou precies zat. Nee. Maar toch die onrust, die moeite. Was ik een letter, als het boek leest. De muzikanten onderling, knokpartijen, ruzies hoe vrouw, je visual, zijn periode met oren muzikant. Hij zegt, had ik blind buitenloos spelen, maar er gebeuren altijd weer dingen om me. Ja, en ook hij is natuurlijk gefascineerd door alles wat in Amerika een rol speelt. En dan gaat hij een keer naar Amerika. En dat loopt dan ook weer apart. Ja. Dan moet hij ineens betalen om op te treden. Ja. Dat was hij ook niet gewend. Dat snapte hij helemaal niks van. Maar die lui die daar vaker kwamen, die wisten dat wel. Ja. Want zo werkt dat. En je hebt zoveel bluesartiesten in Amerika. En ook heel veel zwarte bluesartiesten. Die gewoon echt... Ja, daar heb je geen Friese bluesman voor nodig. Nee. Terwijl, hoe goed hij ook is, hè? Je hebt er een heleboel. Maar altijd weer die onrust. Ik zie een verhaal bij Barrelhouse. Dat natuurlijk net zo heel lang door. Nee. Maar dat heb je al je gedoe. Ja, eigen gereid. Dat is ook een mooi woord dat bij hem past. Hè? Hij wilde dat en niet iets anders. En of dat nou populair was of weet ik veel wat. Hij wilde dat. En hij wilde die echte authentieke blues. Maar ja, hij speelde... Als je dat doet, je bent aan het spelen... en je hebt je moet een stukje tekst doen... dan blijf je gewoon even in je A-akkoord... of in je weet ik veel, blijf je even hangen. Dat maakt niet uit, want de band speelt toch niet mee... als je alleen speelt. Dus dan, of je begint even te improviseren... je kunt eigenlijk doen wat je wil... Maar als je het moet afspreken, de bassist moet ook wisselen. En daar had hij wat moeite mee. Het mag ook wel een beetje spontaan. Op een gegeven moment werd dat een machine. En daar had hij geen zin in. En dat is toen wel wat opgeklopt, heb ik het idee hoor. Dat er een enorme ruzie was. En er is iets met een foto. En daar is hij dan op weggeretoucheerd. Daar heeft later Jan-Willem Slichting heeft daar zijn excuses ook wel voor aangeboden. Hier trouwens bij een documentaire bij Omroep Friesland. Maar hij wilde dat niet zo. En hij was natuurlijk ook wel... Ik denk dat het ook wel een leidertype is. En dat vind ik ook interessant. Van die bandleiders. Dat zijn eigenlijk niet per se geboren leiders. Maar je kunt niet om ze heen. Nee. Ik denk niet dat je om hem heen kon. En dat geldt misschien voor Tom Waits ook wel. En dat geldt misschien voor Jim Morrison ook wel. Je kunt niet om ze heen. Nee. Ze verrekken het gewoon om het anders te doen. Ja. Oh, jij verkoopt dat is Jim Morrison. Jij verkoopt mijn liedje aan een commerciële organisatie. Dan kunnen ze er reclame mee maken. Nou, dan begint hij met dingen te gooien. Terwijl hij er zelf ook van alles aan verdient. Maar niet op die manier. Dus daar is de muziek niet voor. Ja, dat vind ik wel mooi. Dus dat moeilijk is vreselijk voor als je het bent. Maar het maakt je wel een diep mens, zeg maar. En dat hoor je ook van die bandleden. Want die hadden wel ontzag voor hem en respect. En vonden het ook fantastisch om met hem te spelen. Dus ja. Kan het zonder, denk ik dan ook wel. Is alles kreun? Nou, hoe shaky zijn? Ik heb nog wel wat dingen waarvan ik denk, nou... daar heb ik nog wel vragen. Niet over de grote lijn. Weet je, wat is er nou gebeurd en hoe zit het nou? En ik denk ook wel dat als je goed leest, dan kun je ook wel zien welke lijntjes er waren. Wat er oorzaken zijn, waarom het eigenlijk wel... alleen wat Jan Vliestra dus zegt, is van ja, je weet uiteindelijk nooit precies waarom het gebeurd is. En dat is natuurlijk waar. Nee, en de doel is nog heel echt op zijn einde. Het zelfgekozen einde, om het maar zo te drukken. Wat heeft daar toen gespeeld en wat speelde er op dat moment in zijn hoofd? En waarom kon hij dat niet wegzetten en kon zijn broer dat wel? Want best erachter kwam dat de opmaat naar zijn zelfmoord, dat er een opmaat weer, of dat het een soort spontane actie was van het verkeerde moment. Nou, ja, weet je, ik vind dat zo lastig. Ja. Want het staat helemaal duidelijk worden. Het staat wel in het boek. Er staan een paar momenten vlak voordat hij overlijdt. Dan worden er dingen gezegd. Nou, dan moet je het boek maar lezen, welke dingen dat zijn. Maar hij neemt bijvoorbeeld per aan daarvoor neemt hij voor het eerst oorskier van iemand. Ja.
Nou, dat. in de bus van een muzikant. Klopt. En dat deed hij nooit. En dat deed hij nooit. Nee. Dat zijn ook rare herinneringen. Die staan haast. alleen is dat wat je doet? Want dat gebeurt bij dichters ook. Hè? Er is een dichter die heeft een prachtig gedicht over dat hij ergens in een afgesloten ruimte zit en dat hij daar aan zijn einde komt. Ja, dat klopt ook. 2 jaar later was het oorlog, is hij naar Engeland gevaren, zat hij in het ruim en dat schip is getorpedeerd. Jim Morrison zingt op een gegeven moment over dat hij in een bad ligt dood te gaan. Dat zeggen ze dat gebeurd is. Hoe zit dat? Is dat een fabeltje dat achteraf is verzonnen? Ja, of misschien had hij wel 10 keer op verschillende manieren uitlijnen hoe die dingen is. En is dit gewoon die toevallige hit, om het zo maar te zeggen. Dat ken ik nog, hè? Daar zijn we rond. Hè? Want je kunt dus terugredeneren, dan kun je van alles zeggen. Ja. Dus het is heel lastig. Ja. Als laatste geven wat van Jack Bottleneck draaien. Diet Shaky Sam speelt, om het zo maar zo te drukken. Ik een product van zijn molharp maat. De gitaar. Ja. Doe had Shaky Sam zelf nooit troffen. Nee. Dus in dat opzicht is het heel moeilijk zeggen. Just hoe inkomsten. Maar qua verhaal, qua beleving. Ben er een overeenkomst tussen die beide heren? Ik vind Jack ook een interessant. Waarvan ik bleed ben dat Jack nog leeft trouwens. Ja, nee, absoluut. Nee, ik vind Jack een interessante kerel die met heel veel hart voor die muziek bezig is. Die is echt een liefhebber van de muziek van Shaky Sam. En ook die akoestische muziek. En dat doet hij fantastisch hoor. Kan hij heel mooi doen. Ja. Dus dat ik zie wel overeenkomsten. Ook iemand die zoekt en die op zijn manier wil doen. Hè. Hij wil zijn muziek maken en niet anders. Dus ik zie daar een enorme overeenkomst. Ja. En een hoop onrust. Echte muzikant. Een echte muzikant, ja. Nou, misschien wel het volgende boek over de hopelijk dan nog levende Jack Bottleneck. Toen zal maar kennen. Ja, dat hopen we wel, ja. Ik denk het ook wel. Ja, want is het eerstvolgende boek, gaat het over muziek of gaat het over Hitler? Hitler, ja. Ja, want je krijgt allerlei. Er zijn nu allemaal vertalingen in de maak. Dus ik heb 2 boeken in Engeland uit. Die willen graag een boek over de Eerste Wereldoorlog. Nou, daar ben ik toevallig specialist in. Daar heb ik allemaal uitgezocht. Dus dat wil ik ook graag doen. Ik maak voor mijn Nederlandse. Dat gaat eerst hoor. Dat komt eerst bij een Nederlandse. Die is weer aan de beurt. En nou komen er 2 vertalingen. Die komen in Polen. Dus ik schrijf vloeiend Pools. En Tsjechisch ook nog. Fantastisch. Ik kom het hier voorlezen een keer. Nee, natuurlijk onzin. Maar zo grappig. Die bal die gaat rollen. En dan ik moet wel daarin door. Alleen ik was ook wel op zoek. Ik heb tussendoor ook wel wat projectjes gedaan. Maar ik ben blij dat ik dit heb. Maar ik wil eigenlijk ook iets met muziek doen. Maar goed, toch Hitler weer. Ja, ja. Is er nog een invalshoek die... Jawel, je kunt mijn invalshoek nu wordt ook die combinatie van nu op zoek gaan naar wat er nu nog is. En dan ga ik naar de plekken toe, dan maak ik heel veel foto's. Dus de combinatie van die locaties die ik op die website heb, in combinatie met het verhaal van wat zich daar afspeelde. En mijn ervaringen daar, dat wordt een beetje het volgende boek. En dat probeer ik zo mooi mogelijk te maken. En er zijn nog wel invalshoeken. Weet je, de kritische editie van Mein Kampf, die is nog maar een paar jaar oud. En dat is een fantastische editie, gemaakt bij de Universiteit van München. De beste boeken over Hitler, die zijn vanaf 2000 geschreven. Daarvoor ook goede boeken geschreven, maar daar valt nog zoveel te corrigeren. Dus vanaf... Wij ben ik nog heel nieuwsgierig even. Wij leiden dat hoor, dat er van 2000... Het is ongelooflijk ingewikkeld. Je hebt nog een taboe te volgen? Het taboe, absoluut. 100% taboe. Maar ook, je hebt heel veel geschiedenis voor de oorlog. En die beïnvloedt namelijk de geschiedenis na de oorlog. Mensen vertellen dan van wat ze hebben meegemaakt. Maar daar zitten ook leugens tussen. En dan kom je dan later uit als je in de archieven gaat zoeken. Het blijkt, we hebben zoveel boeken al over Hitler. Tot en met de jaren 80, 90 geschreven. Maar eigenlijk weten we nog verrekte weinig over die periode in de Eerste Wereldoorlog. Nou, ik heb dat toen op een gegeven moment helemaal uitgezocht op mijn website. Waar die geweest is, et cetera, et cetera. In dit geval was ik net even eerder. Heeft hij misschien gebruik van gemaakt, maar ik denk het niet hoor, want het zijn alleen maar de locaties. En dan komt er een boek over Hitler in de Eerste Wereldoorlog. En daar waren er wel wat van in België. Maar dit was echt een goed boek. Dus er zijn er van alles. De bibliotheek van Hitler. Iemand die is naar Amerika gegaan, heeft in de bibliotheek is hij gaan zoeken. En er stond een hele rij met boeken, met notities erin en weet ik veel wat allemaal. Die hadden de Amerikanen meegenomen. Hop, die paarden van Hitler. Ze stonden daar in de tuin. En inderdaad op de foto's, vlak voordat hij
zijn ze ineens weg. Ik las dat in dat boek. En paarden ineens weg. Ik denk, verdorie, ja, ik zie het gewoon in mijn fotomateriaal. En die waren verdwenen. Ja. Wat is er nog meer verdwenen? Hoe zit dat precies? Er valt nog een hulp te schreeuwen. Ja, en duik zelf de bossen eens in rond Berlijn. Wat je dan tegenkomt, dat wil je niet weten. Dat weet bijna niemand. Goed, tot de volgende keer. Wij eindigen hier toch met waar we mee begonnen binnen. Namelijk de biografie van Shaky Sam. Hij is te verkrijgen. Mensen gaan wel trouwens. Laat hij gewoon in de boeken zagen of moet hij besteld worden? Hier in Friesland is het sowieso bij Van der Velde overal te krijgen. Maar ook bij in Van Arnhem is hij te krijgen. En oorzaak via internet. En internet, Bal heeft hem. Dus dat kan ook. Ja. Dank u wel. You rock me, baby. Rock me all night long. Rock me, baby. Rock me all night long. I want you to rock and roll